Het mag me niet zo lijken, maar ons op pad Wellington toe is finals weer again. Holland Rugby is in die Currie Cup First Division Finals, so ja, ek het net 'n klomp klere in. Het lyk so ek gaan nie weekie, maar ek is actually op pad week toe, so ja. Nou dis gaan hy boys uitsoort vir hulle laaste recovery sessie vir die final. En hopelik gaan ons by die final ook wees, so ja. Excited. Kom aan, dan ga je dan aan. So ons het ons massage schedule vandag. Oh ja, hier is die team. Ik reis wel, hier Sarah is hier. Jaap en de E-zone. Die boys is hier, as always. Ons is ready for the guys. Okay. Yes, man. Jesus, Yes, no. man. Win that day, win the week, Baggy. Ah, same. What about the Mondays? Is that alright? Perfect, man. Ja, kijk, I love you too. Kom maar op je brengen. Je lakt is gewoon in Dit, Smart, man. Ja. kijk, je laat ons veel gewoon zitten hierin. Die laat ons gewoon niet veel zitten hierin, man. Laat Ja, man. Dat is waarom ik vroeger kom met meneer. Wat is hier? Laatste massage sessie voor het jaar. Finals week. Voel goed, goede naweek gehad, goede rust. Lichaam voel uitgerust en alles. Ik meen, hier zit ik weer op een compressing uit. Lekker, beetjes. Nog eens die final eenzaam Holland. Voor het jaar, meneer. Voor het jaar, ja. Ik heb een contract gekregen in Georgia. Well done, bro. Well done, well done. En ik kijk of kan ik me daar aansluiten. Een 10 maanden contract. Dat is excited. Ja, bij excited. Is het anders zo'n loan type dan? Ja, is amper zo, ja. Ah, oké. So, ik ga maar een beetje, het explore een beetje aan die buitenland, we gaan naar die kant. Lekker, man. Een beetje die Zuid-Afrikaanse geest, een beetje aan deel, verstaan? Ah, nee, 100%. Zo, ja. Sinds we net wijs om te breien en... Ja, nee. Maar kijk, zoals ik zei, focus is En op weet je wat belangrijk is? Als we nou aan te gaan om redig ons land te representeren, zet al die lachten af. Als het anders zet het af. Ja, nee. Zodat je wel kan zeggen, die is load shedding. Yes, ik moet veel aan het wijzen, meneer. Dat oors ervaring in Zuid-Afrika, meneer. Dat is wat voor... Alles niet zo laat, bloed vast. Ja, maar ze verstaan ons nog niet voor het. Ik wil nog eens zeggen, maak ons beter. Verstaan? What the pictures for? That guy is nice enough to get. He skinned the first day of Ebola. Ja. I just want to know what difference did Pro Therapy make in this season's campaign? You can see the difference already in the final. That's the first difference. Marlon, when's our last final? 2011. Yeah, so this is the first year we've implemented massage recovery. You can see the guys are performing better. It's decreased the amount of load that they have to actually do. You guys have been amazing for this team. And I think they have a better sense of humor, you know, especially Darian. Yeah. His jokes got better as the more we came, you know. So we just let him get his stuff. Jo. Kevin zei, wacht niet voor Thomas. Kut.
Dat is net die beef in, man. Was in net gewoon die beef. Was beef heel season. Het is fijn tot het einde gekomen. Je moet net zien, wat het geleid tot die beef, Tyrion. They shouldn't excited for these stormers. Accusations! These are not accusations. This is false accusations. And Wat het jou laat voel? Ik is net excited Ik voor heb die die stormers. overkomt te sick. Finals voor die lekker. En Ik heb die nood toen gevat. lijkt die zoals je nou like. Oh, okay. Finals week, baby. Finals week, baby. Altijd raad. Wat is het dan ook? Is je niet excited? Ja, was je excited? Raak je net excited voor die stormers? Ik heb al gesproken, ik ben Raak je net excited voor die stormers? Ja, damn. Ja, zo. Ik heb die nood gevat. Ik wil net shit, nog apologize voor de Boland natives. Zeg maar dat je nou niet eens een zeer lang zo'n stadium is. Is dat wat je wilt Nee, zeggen? die ene zijn ook bitter, man. Die is mooi mountains, you know, die weer, especially summer. En die paaien zoals spoel. En... Ja, nee, alles recht, alles ready. Dit is die laatste challenge. Modder. Good luck voor Boland in die final. Zaterdag. Good luck, Poland. Stukken den weggaan. Good luck boys. Sterk de Boland. Je weet, ne? Je ziet wat nou, guys. Good luck, Poland. Ja, ze moeten good luck. Mensen, lekker potjies. Go all the way Boland. Like, comment, subscribe en zo aan het. Ja, dank je. Zola, Ik ben veel bij zo die mensen. go!